Hoi, mijn naam is Gerard Schuurman. Ik sta hier namens Downtown.nl. Wij zijn even op bezoek bij de heren van onder andere LipTech. Ik wil even iets vertellen over Lost Surfboards. Matt Bajelos heeft dit surfboard een lange tijd geleden ontworpen. En de Round Nose Fish, een heel succesvolle shape binnen de surfboards. Een erg bijzonder visstaartje ook. En wordt nu nog steeds gebruikt, het surfboard. Hij is ook een fanatieke snowboarder. En hij heeft samen met LipTech heeft hij zijn droom surfboard eigenlijk ook vertaald naar een snowboard. Zoals je wel zult zien. Ook een hele hoop gelijkenissen hierin. Het is een C2 snowboard. Dat betekent dat hij een rocker tussen de bindingen heeft. En een camber onder de bindingen. Allebei. Zorgt ervoor dat hij heel makkelijk zijn bochten inzet. En dat hij heel veel float krijgt in de poeder als je op de achterste voet leunt. De camber onder de voeten zorgen ervoor dat het board toch die spanning heeft die je verwacht van een camber. Net even die krachten die je daarin wil hebben. Hij heeft een lichte magnet traction. Wat LipTech altijd doet bij de boards is een soort bobbeling in de staalkant. Deze heeft een hele lichte magnet traction. Zorgt er wel voor dat je net even wat meer grip houdt op dat ijs en dat hard aangestampte sneeuw. Hij heeft tip- en tailprotectie. Wat ze daarmee hebben gedaan is de staalkant ongeveer hier laten stoppen. Deze ook ongeveer hier. De kern van het board stopt daar ook. Zorgt ervoor dat dat het niet erg is als jij een keer ergens tegenaan rijdt met de nose. Kan je er met de vuil overheen, dan kan je gewoon vrolijk door blijven boren. Het board zal niet meteen vol met water trekken. Het zwaluwstaartje of het visstaartje, de round nose fish in dit geval, zorgt ervoor dat hij wat makkelijker weg wil zakken in de sneeuw. Waardoor je nog minder op je achterste been hoeft te douwen eigenlijk. De Round Nose Fish, een collab van Lost en LipTech. Super interessant board. We vertellen jullie er graag nog meer over in de winkel. En anders kan je even op Downtown kijken.